huis ligt een boomgaard, hè? Ja, En die heet het Zijden Hemdje. ja. Hoort dat bij uw huis? Nee. Maar kent u het verhaal? Weet je wat een zijden hemdje is? Ja, ik draag ze zelden, maar Nou, het is een appelsoort. echt waar. Ja, hierachter staan hele oude hoogstamfruitbomen. En het zijden hemdje is een appelsoort met een zijdeachtige glans. En daar is de boomgaard naar genoemd. Mag ik vragen hoe u aan die kennis komt? Van de eigenaar. Oké. Ja, wij vroegen ons dat ook af. Wat is dat? Nou, en wij vroegen het ons ook af. Kent u het programma trouwens? Nee. Ongerweg van L1? Ja, ik heb het wel eens gezien. Ja. Oh, nou daar zijn wij van. Oh, ja. En wij, oh, de meneer loopt weer weg. Hoort hij bij u? Die de platanen aan het snoeien is, ja, die hoort bij mij. Oké. Wij zijn ooit als een keer hier. Heeft u een tijdje geleden verbouwd? Ja. Kijk, toen waren we hier ook. En toen hadden we eigenlijk dezelfde vraag, maar toen was u er niet. Ja, En die mensen die aan het verbouwen waren, die wisten het ook niet. nee, dat Dus, snap ik. nou, dan is het mysterie opgelost. Ja, dus het zijden hemdje is een appelsoort. Oké. Dan gaan wij weer. Ja, helemaal goed. Hey, succes met het programma. En een fijn weekend. Ja, dankjewel. En wees voorzichtig, hè? Ja, Hoi, Jup. hoi. Wat heb je nog meer te filmen? Sorry. Als ik niet voorzichtig ben, dan heb je dadelijk nog veel meer te Ja, nee, dat willen we niet. Nee, daarom. Hey, succes. Jo, Oké. hoi. Wat zit je gaan zoeken? Nou. Heb je hem uitgezet of niet? Nee, overdraai je nog. Nou, we horen hier aan die kant. En toen zogen we de bongert. Ja. En de bongert, als ze aan de andere kant kijkt, dan stiert door het zijden hemdje. Ah. En nou wist die mevrouw Walter vertellen dat het zijden hemdje, dat is een appelsoort. Ja, ja. Wist je dat? Ja, we zijn de vorige week in België geweest. De Europom. Wie heet dat? Europom. Europom. Ja, alle appelsoorten Van heel Europa. worden uitgestald, zeg maar. Echt hoor. Ja, Het Engeland, ja, heel Europa. heel Europa. Stingen er allemaal in mandjes en daar stingen alle appelsoorten. En dan hebben we het binnenreutje nog gevonden. Dus een klein rood appeltje. Het binnenreutje. Binnenreutje, een klein rood appeltje, die lachten ze vroeger allemaal in het streu. En die logen daar nog. En waarom lachten ze Voor die te in... bewaren. Dat bewaren, ja. Voor te Oké. bewaren, hè. Volksvrij, ja, die lachten ze dan in de scheur en zo. En geen woord er aan het werken door. Nee, nee, we zijn daar geweest bij het kasteel. Ja, al de biezen, dat is een kasteel. Ah ja, dat ken ik. Dat is Ja. heel, en daar is die tentoonstelling, zeg maar. Dus, Een appeltentoonstelling. Ja, Ja. appel en peren en zo, en kersen. fruit. Oké. En dan word je allebei. Ja, daar zijn we allebei geweest, ja. Kijken naar, toeschouwen. En wat ziet je van elkaar dan? Broers. En je gaat ook in de vrije tijd, gaat je er samen nog op uit. Ja. Ja, we zijn in Hunsel bezig met een mooi plan, hè. Vertel. De kinderen volgend jaar komen filmen als we de vergunning hebben en het gebouw klaar hebben. En die sheppershut Van die sheppershutten gaan we 12 stuks gaan we bouwen. plaatsen. En dan kun je een sanitair gebouw bij met een verblijfsruimte en zo. En dan En- kunnen we dan mensen ontvangen en die kunnen dan kamperen. En die piepenwagens meer, sheppershutten. Sheppershut, hè? Ja, het zijn meer van die piepenwagens die staan op ijzeren wielen. En dan kunnen mensen dan slapen s'nachts. Een vernachtingsgelegenheid. Overnachten of een week gebleven of zo. Oké, in Hunsel. In Hunsel, op de Schaanstraat. Dat is wel bij Erik Wijfels, wie dat is, maar... Ja, maar die ken ik wel. Ja, daar is ik ook woord geweest. Ja, zeker 2 keer zelfs. Ja, Ja, eigenlijk is het verbrand, hè. Ja, om te kijken wie het met hem ging. Ja. ja.
Maar volgens mij giet het goed met hem. Ja, het gaat goed. Ja. Ja. Nee, maar dat is een aanrader voor ons te komen filmen een keer. Maar er is nog niks te zien nu. Nee, nu, we zijn het wachten op een vergunning van de gemeente. Hè. Met zo'n rond zijn. En dan gaat je dat aanleggen. Ja. Nou, we zijn al bezig met een notenboomgracht, hè. Notenboom, hè, 25. Dat is weer 30, 34. Ja, Dat is gewoon nog notenteelt, hè. Dat is een opkomst, hè. En je ziet van Hunsel. ja, Dat zijn we we ook zijn zo. rond. Ja, gewoon meer mensen noten telen. Ja. Dat is gezondje, hè. De notenolie en... In de schaal van 5, hè. Een goede voedselbron, hè. Gezond, hè. Hey, maar je ziet wel van veel dingen op de jeugd, hè? Ja. Algemene ontwikkelingen. We komen nog op heel veel plaatsen, hè. En hoe lang stond je al samen op het steiger? Nou, Oh, ik dacht lang. dat de naam er nog 70 bij jaar. zou staan. Maar dat is niet. 70. Sorry, Ah, wat zei u? ik dacht dat de naam er nog bij zou staan. Ja, het staat er ook. Ja? Het zijden hemdje staat op die 2 pilaren bij Ja. de poort. Weet ik, maar ik dacht bij de boom zelf heeft hij ook van die labels. Weet u wat grappig is? Die 2 heren, Ja. die zijn afgelopen weekend. Ja. Zijn ze bij Alde Biezen geweest? Dat is een kasteel in Belgisch Limburg. Ja, En daar was een expositie van appels en peren. daar is hij ook vaak, de eigenaar. Hij noemt zich ook pomoloog. Ja, Een pomoloog. Pomelo. Ja. Ja. Hey, maar dat maakt mij wel nieuwsgierig naar die man van die boomgaard. Is een hele interessante man. Komt hij hier uit Ospel? Nee, uit Weert. Oké. Wat ben je in doen, jongen? Ik dacht misschien wat appels. Nee, geen appels. Leren. Hé, maar om terug te komen op de vraag. Wie lang stond je al samen op steigers? 45 jaar. Echt hoor. Ja, en daarvoor stingen we drommer, hè. We waren nog kleiner. Als je aan de grond gaat, stel je weer steeg nog. Zo hebben we eens opgebouwd. Er moest onderaan beginnen. Onderaan beginnen. Ja, dat zit wat over mij. Hè. Ik stond nog steeds onderaan en jij stond... Ja, best misschien van boven naar onder gegaan. hè. Ja, dat zou je ook nog zomaar kunnen, ja. Ja, ik ben aan een lager wal geraakt. Ja. Ja. Hé, maar wel knap dat je dat nog 45 jaar nog altijd doet. Ja, en nog zo vet wie een hondje. Allebei? Ja, maar dat is dat aan de gang blijven, hè. Nou ja, ik ken er ook genoeg die in de bouw gewerkt hebben en die op een gegeven moment gewoon versleten zien. Hè? Ja, maar ja, het zit ook dik tussen de oren, hè. Ja, maar ja, als die knieën niet meer willen, dan willen ze Oh, niet maar meer. ja, wij voelen ook wel eens af en toe een beetje, maar ja, dat wil niet zeggen tussen dan direct moet stoppen. Je kraakt het ook vaak, hè. Dus, Ja. Hé, maar ik begreep ook dat er het forsverlet, bestaat dat nog? Nee, ja, wij zijn sowieso zelfstandig. We zijn allebei ZZP'er, hè. We hebben geen baas meer. Oh, je hoort elkaar in dan? Nee, we werken altijd samen. Altijd samen? Ja. Maar wel als 2 ZZP'ers? Ja, Ja, maar wie is dan de baas? allebei. Om en om. dat verschilt nog eens af en toe. Maar nog niet toe aan een welverdiend pensioen, lekker fietsen met de vrouw en zo? Nee, ik moet nog 4 jaar dus. En dan ben ik 67. Dus dat moeten we nog even volhouden. Oké, en wie is de jongste van nog 2? Ik- Wie lang moet jij nog staan? Ik ben eigenlijk klaar, hè. Oh, Een beetje met te helpen, hè. Maar alleen kunt ze niks, hè. Ik vind dat niks, hè. Dan zaten je vast zooien en alles, Ja, zo dagen, zo helpt er nog wat met, maar voor de verder is met mensen en zo gewoon niet allemaal alleen. heb je dit gans gedaan? Nee, dit nee. Had er wel geen gehad, maar je Ja. geen tijd Ander projecten worden we bezig. aan een project, ja. En wat doet je nou aan dit project? Alleen het dak? Alleen een dak maken en de En die oversteken. geven op de timmering en zo nog. En bij de verder is leert er de anderen door, hè, volgen en zo. Hè. En ziet je van Hunsel? Ja, we zijn mensen. Geboren en getogen. En vroeger was het zo dat dan ging ze een ambacht oefenen. Hè? En je kwam allebei in de bouw terecht. Ja, allebei in de bouw.
ambachtsschool afgemaakt en toen direct in de bouw begonnen. Vrijdags diploma-uitreikingsmaand is begonnen. Maar je hebt niet allebei tegelijkertijd... Nee. want Nee. Stummerman geleerd, zeg maar. Oké. Ik heb in Eindhoven op de LTS gezeten. Metselen. Ik heb voor metselen geleerd, Jan is eigenlijk timmerman. Ja. En nou wil eigenlijk Nemers meer... Neem eens meer werken. Ja, werken. Ja, steeds minder in dit beroep, hè. Ja. Allemaal, Ja, wie komt dat? dat is met schilders ook, ja. Want die hebben ze gisteren geschilderd. Ja, die wonen ook al 40-plussers allemaal, hè. Ja. Allemaal in de bouw, die raken allemaal op leeftijd. Hè. Er komt geen verjonging. Die willen allemaal... En toch is ja, kun je door de kijken, hè. Je kunt zich door de kijkers raken. Of wij dan, hè. Ja. Ja. Ja, dat is echt iets met de hand Wie te door de maken. zorg zijn laptop niet dicht. Ja, En dat was het.